Mij is iets heftigs overkomen 7 jaar geleden. Ik heb NAH gekregen. Niet aangeboren hersenletsel. In mijn geval is het geweest een bacterie die, zonder dat ik dat zelf in de gaten had, zo'n 20% van mijn hersenen heeft opgegeten. Dat ik op mijn werk letterlijk en figuurlijk ben omgevallen. Ik heb een hele tijd in coma gelegen. Nou, mijn leven is door het hersenletsel natuurlijk enorm veranderd, want ik heb 2 jaar gerevalideerd en herkende eerst ook vrouw en kinderen niet meer. Maar ja, ik had een eigen bedrijf, geen voorraad aan geld, dus ja, dan moet je alle dubbeltjes omdraaien. Daarna ben ik gaan solliciteren, maar alle banen waar ik voor aan het solliciteren was, ik was rond de 50. Ik had een eerlijke cv gemaakt met mijn hersenletsel erop. Was het moeilijk om een goede baan te vinden. Toen was ik postbode geworden bij ons in de wijk. En dat was wel te doen zonder computer. En daardoor kwam ik Michiel tegen. Ik kende Albert voordat hij zijn hersenletsel had gekregen. Kende ik hem als gewoon een hele snelle zakenman. En toen ik hem jaren later zag werken als postbezorger, toen dacht ik van hé, wat is er gebeurd? Hoe kan dit? Heb ik hem verteld wat er mij overkomen is. Dat ik een bedrijf zocht die wat goeds wilde doen voor de wereld. Maar dat ik dat nog niet had kunnen vinden. Toen zei hij, maar die ken ik wel. En dat was TSN. Mijn rol in het bij elkaar brengen van Albert en Andries, de algemeen directeur van TSN Groen, is eigenlijk een hele kleine rol geweest. Door een paar keer Andries op te bellen. We hebben wat langs elkaar heen gebeld. Met het idee om ze een keertje bij elkaar te brengen. En of Andries daar tijd voor wilde maken. En dat heeft hij gedaan. Dus het waren voor mij gewoon een paar belletjes. Michiel gaf een beschrijving over de omstandigheden van Albert. En met het horen van het verhaal wist ik eigenlijk al dat wij zouden gaan samenwerken. En toen had ik Albert nog niet gezien. Dus dat was op zich ook al een hele bijzondere. Liep naar de deur, stak meteen zijn hand uit. Welkom, ik begrijp dat wij gaan samenwerken. Kom zitten, vertel, wie ben je? Ik wist gewoon toen ik hem zag van ja, wij gaan hem helpen. We gaan ervoor zorgen dat dat goed komt met elkaar. Ik heb daarna een half uur met hem gesproken. En daarna ging ik hier weg. En zei hij van nou, maar kom maar maandag, dan gaan we gewoon beginnen. Door deze baan heb ik eigenlijk weer een nieuw leven gekregen. Ik heb weer structuur, ik heb weer collega's. Ik voel me weer in plaats van een patiënt een gewoon medewerker. Meer voldoening in het leven. Ja, en het gezin profiteert er ook van, want die hebben het ook heel zwaar gehad de afgelopen 6 jaar. Kwam zijn vrouw kwam ik een tijdje geleden tegen en ook zij heeft mij verteld wat dit voor hen als gezin betekent, dat Albert weer aan de bak is. En dat heeft me zo ontzettend goed gedaan. Daar word je alleen maar blij van. Hoe belangrijk is het dus dat we elkaar blijven zien en dat we even meedenken met de ander. Inmiddels heb ik een aantal lotgenoten hier ook kunnen introduceren. Die hebben ook nu hier weer werk. Dus het heeft niet alleen voor mij heel veel invloed gehad, maar ook nog voor al die andere lotgenoten. Iets kleins te geven in de ogen van de gever, maar wat voor de ontvanger in mijn geval dus een wereld van verschil heeft gemaakt, letterlijk en figuurlijk. Het is soms helemaal niet zo moeilijk om een hele wezenlijke bijdrage te leveren. We zitten vaak naar het hele grote te kijken en te wachten daarop, terwijl we direct eigenlijk zelf aan de slag kunnen. En het inspireren en het op deze manier eigenlijk vormgeven aan ook mijn levensovertuiging binnen mijn zakelijke doelen is wel waar het over gaat. En dat kunnen we allemaal voor elkaar doen. De kracht van samen maakt het leven veel mooier.